Welkom bij weer een nieuwe video van Nautigear, waarin ik u meeneem in de eerste installatie van de webboot 4G Lite Evo. Leuk dat u weer kijkt, ik ben Vincent van Nautigear en we gaan vandaag de eerste installatie doen van de webboot 4G Lite Evo. Wanneer u net een webboot heeft aangeschaft, zijn er een paar stappen die u moet doorlopen om ervoor te zorgen dat u goed internet heeft op de boot. Allereerst heeft u een simkaart nodig met data. Deze kunt u zelf bij elke willekeurige provider aanschaffen. De simkaart gaat in de router van de webboot en deze vindt u onder de kap. Door de 4 schroeven aan de zijkant van de webboot los te draaien, kunt u de kap eenvoudig verwijderen en heeft u toegang tot de router. Op de router vindt u een sleuf voor de simkaart. Daarnaast zit een kleine opening waar u met een klein object als een paperclip in kan steken, zodat de lader voor de simkaart eruit komt. Als eerste tip wil ik u meegeven om een eventuele pincode die op de simkaart staat uit te schakelen. Verder in deze video heb ik nog een handige tip voor u. Op de bovenzijde van de router vindt u ook een QR-code. Daar komen we zo meteen even op terug. Sluit nu de webboot aan op een 12 of 24 volt stroomnetwerk en dan gaan we verder met de volgende stap. Wat u nu nodig heeft is een smartphone of tablet met erop de Glomex Webboot app. Deze kunt u gratis downloaden vanuit de Play Store van Android en de App Store van Apple. Wanneer u de webboot heeft voorzien van stroom, zal hij te zien zijn in het wifi-overzicht van de telefoon of tablet. Maak nu verbinding met de webboot. Vervolgens gaat u naar de webboot app en klikt u rechtsboven op de QR-code scanner. Daar komt de QR-code die boven op de router zat nu van pas. Deze scant u en u zal zien dat er gelijk een webboot is toegevoegd in de lijst. Klik nu op deze webboot. De webboot app zal nu contact maken met de webboot via de wifi. Mocht er geen contact zijn, kijk dan even in uw wifi-lijst of de webboot nog verbonden is met de telefoon of tablet. Wanneer de verbinding goed is gegaan, komt u nu in een volgend scherm waarin u moet inloggen. De username is al ingevuld, dit is admin. Het wachtwoord is bij de eerste installatie ook admin. Dit kunt u later altijd nog aanpassen. Nu ziet u rechtsbovenin de 3 streepjes. Dit is het menu. Wanneer u hierop klikt, komen er verschillende opties tevoorschijn. Maar voor nu klikken we op de Setup Wizard. De allereerste keuze die u moet maken is de taalinstelling. U heeft hier keuze uit Engels, Duits, Spaans, Frans of Italiaans. Wij laten hem in dit geval in het Engels staan, maar mocht u met een van deze andere talen beter uit de voeten kunnen, dan kunt u altijd daarvoor kiezen. Vervolgens gaan we naar de mobiele configuratie. U ziet dat er als eerste gevraagd wordt om een pincode van de simkaart. Deze kunt u ingeven of wanneer u geen pincode op de simkaart heeft staan, deze leeg laten. Dan ziet u vervolgens Auto APN staan. Bij de APN wordt de provider van de simkaart ingesteld. De webboot Evo heeft als nieuwe functie om dit automatisch te detecteren. We raden dan ook aan om dit op automatisch te laten staan. Dan ziet u daaronder staan Auto Switch. Deze staat als default op Disable. De Auto Switch zal, zoals de naam al zegt, automatisch overschakelen van wifi naar 4G en weer terug. Wanneer u de Auto Switch inschakelt, krijgt u de wifi-scan te zien. Deze kunt u uitvoeren en de webboot connectie laten maken met bekende wifi-netwerken. Heeft u dit gedaan, dan kiest u vervolgens voor Save. Nu heeft u toegang tot het internet via de 4G van uw simkaart of via de wifi via eventuele hotspots. Heeft u problemen om in de webboot app te komen, dan heb ik nu nog een handige tip. Wanneer u de webboot heeft verbonden met uw telefoon of tablet, kunt u ook naar de browser gaan en het volgende IP-adres invullen: 192.168.81.1. Zo komt u via de browser ook in de instellingen terecht. In een volgende video zal ik wat dieper ingaan op de verdere instellingen, zoals het aanpassen van de username en wat meer mogelijkheden van de webboot. Abonneer dus op ons kanaal en druk op die bel om op de hoogte gehouden te worden van de nieuwste video's. Bedankt voor het kijken en weer tot een volgende video.